hele goede morgen. Het is vandaag zaterdag. Oh mijn god, ik heb denk ik heel veel uit te leggen. Ik ben best wel afwezig geweest. Ik heb natuurlijk een uploadschema, heb ik me niet helemaal aan gehouden. Maar ik heb ook echt shit dagen gehad. Ik ben gewoon een bepaald ritme gewend. En als routine echt ontbreekt in mijn leven, dan word ik daar echt gewoon heel erg onrustig van. Ik heb de afgelopen 3 dagen niet geslapen. Tot vannacht. Vannacht heb ik voor het eerst echt kunnen slapen. Ik kon gewoon niet in slaap vallen. Ik heb echt gewoon 2 dagen letterlijk geen oog dicht gedaan. En het enige wat ik wou doen was slapen. Ik heb het echt nog nooit gehad. Maar ik was echt zo onrustig. En ook in combinatie met dat ik niet zo gezond eet op het moment. Dat me ook echt heel erg veel. Weinig beweging. Weinig activiteit. Dus ja, sorry ervoor. Ik probeer het weer even een beetje op te pakken. Het is vandaag zondag. Het is zaterdag, ik ben helemaal in de war. Ik heb net een pakketje binnengekregen en ik wil het eigenlijk gelijk uitproberen. Dus ik laat je het even zien. Ik heb namelijk van Ardell het pakketje binnengekregen. Oh mijn god, ik heb het nog niet eens verteld, maar ik heb mijn nagels gedaan. Oh my god, jullie willen niet weten hoe blij ik ben. Dit maakt me al echt gewoon zo erg blij. Ik heb dus gisteren voor het eerst mijn nagels gedaan. Ik heb gisteren voor het eerst gewoon weer goed geslapen. Oh my god, ik ben echt happy. Ik heb deze nepwimpers gekregen van Ardell. En het zijn andere soort wimpers, want het zijn magnetische wimpers. Het aparte hiervan is, je moet dus eerst de eyeliner opdoen met het kwastje. En dan kan je dus de wimpers op de eyeliner plakken. En dat werkt dus magnetisch. Ik ben echt zo benieuwd. Want ik ben dus allergisch voor lijm. En dit zou best wel een goede oplossing voor mij kunnen zijn. Oké, okay, we gaan het even uitproberen. Ik ben echt zo erg benieuwd. We hebben hier dus een potje met de eyeliner. Black Magnetic Gel Liner. Klein kwastje. Ik denk dat ik een pincet nodig heb. Ik ga even een pincet pakken. Ja, de wimpers zijn wel echt heel natuurlijk. Ik weet niet of ik hier wat aan zal hebben. Maar goed, we gaan het uitproberen. Ik heb trouwens een nieuwe weestrainer gekocht. En het is een weestrainer die ook gewoon je middel verwarmt. Dat vind ik heel erg fijn. En ik heb altijd echt een heel koude rug. Ik ben heel benieuwd. Ik doe eigenlijk nooit eyeliner op. Dus het is voor mij echt... even kijken. Ja, gewoon... Oké, let niet op hoe ik mijn eyeliner ga opdoen. Want ik doe echt nooit eyeliner op. Oké. Ja, mijn wimpers moeten hier natuurlijk op komen. Ik moet eigenlijk waar je zelf gewoon wimpers hebt, volgens mij een eyeliner zetten. En volgens mij moet ik het veel dikker doen. Oké, oog met eyeliner en oog zonder. Het ziet er eigenlijk best wel goed uit. Oh mijn god, dit is spannend. Let's go. Oh, wat gebeurt hier? Oh mijn god. Oh mijn god, het werkt. Oh mijn god, het werkt. Maar ik moet er wel even goed erop doen. Het werkt. Guys, het werkt. Alleen, ik moet wel echt ander soort wimpers hebben, maar het werkt. Ik denk dat het echt een goede oplossing zal zijn voor mij. Ik heb ze nu allebei gedaan. Ik ben er echt heel erg tevreden over. Het ziet er ook heel erg natuurlijk uit. Net als ik zo niet eens door heb dat ik gewoon nepwimpers op heb. Ik ben hier echt blij mee. Ik had video's gezien en mensen zeiden van ja, ik voel helemaal niet er iets op mijn ogen zitten of zo. Ja, dat voel ik wel, maar het is niet vervelend. Baby, lekker aan het chillen. Ik zat. En ik wil jullie nog iets laten zien wat ik vandaag heb gekregen voor de iftar. En dat is dit. Oh my god, het ruikt zo lekker. Het ruikt lekker, hè? Het ziet er zo goed uit. Ik weet niet, ik ben gewoon basic. Ik ga gewoon altijd voor puur. Heerlijk. De maat van de aardbeien zijn ook echt gewoon zo goed. Kijk hoe groot. Ik heb even snel omgekleed. Ik heb een truitje aan van Naked. Ik heb een broek aan van de Zara. En deze slankt me echt heel mooi af. En om heel eerlijk te zijn, heb ik op dit moment echt een broek nodig die me afslankt. Want ik denk toch wel dat ik met deze Ramadan 3 kilo ben aangekomen. Trouwens, ik heb nog niet eens verteld wat ik ga doen. Maar ik ga dus even. Ik ga even richting een Starbucks. Want ik hoef op dit moment niet mee te doen met Ramadan. Ik denk dat ik morgen weer kan meedoen. Maar ik denk ik al zo lang. Zin in een cappuccino met amandelmelk. Dat ik daar gewoon even naartoe ga rijden om het gewoon speciaal voor mezelf te halen vandaag. Misschien ook een bananencake. Ik kan mijn auto niet vinden. Wanneer je zo desperate bent voor een cappuccino met amandelmelk, dat je gewoon helemaal naar Gouden gaat rijden. Oh my god, dat ga je niet geloven. De Starbucks is gesloten. Ik denk dat ze aangepaste openingstijden hebben. Ik ga naar de McDonald's. Eindelijk
een cappuccino. Wel de verkeerde, maar wel lekker. En dus ben ik alweer thuis. Kijk wat ik hier aantref. Wat is dit? Ik ben even de keuken aan het opruimen. En daarna ga ik even de iftar voorbereiden. En ondertussen lekker 90 Day Fiancé kijken. Ik had gisteren dus fasolie gemaakt en die is heel goed gelukt. Die ga ik dus meenemen vandaag. Ik ga rijstbaar maken en een lekkere salade. En we hebben simit ook gehad. Ik heb dus gewoon een manier ontdekt waardoor ik dus fasolie gewoon binnen 2 uur gewoon helemaal klaar kan maken. En dan bedoel ik echt van die verse bonen. Niet uit blik. En het is me echt goed gelukt. Guys, als jullie nog niet naar 90 Day Fiancé kijken of dit seizoen toevallig nog niet hebben gezien, ik raad jullie echt aan om even weer ernaar te kijken. Want het is echt by far gewoon de beste seizoen ever. Echt de beste koppels ever. Ik weet niet of jullie Baby Girl Lisa kennen. Oh mijn god, ik ben echt fan van haar. En je hebt ook nog Ed. Met, ja, jullie moeten echt gewoon echt gaan kijken. Dat is echt een aanrader. Wanneer je pannen in de vaatwasser zetten, dus je moet rijst zo gaan maken. Mijn rijst is klaar en hij is gewoon goed gelukt, gelukkig. Ik ben nu even een salade aan het maken. En gelukkig had ik nog van die plastic bakjes thuis. Dan kan ik mijn salade even meenemen hierin. Oké, guys, ik heb me weer een beetje opgefrist na het koken. Ik heb dus hier een bakje fasolie gedaan. Ik heb een lekker gebakken rijst om mee te nemen. Ik heb hier een salade gemaakt. Op een of andere manier denk ik dat het heel weinig is. Hij heeft wel simit en zo gekocht. We gaan nog brood en zo eten. Maar ik heb natuurlijk nog helemaal niet gegeten behalve mijn koffie. Dus ik ga ook gewoon mee eten. Ik ga natuurlijk nog de aardbeien meenemen. Met chocola, maar dat is meer als toetje. Dus ik dacht, ik moet wel even nog meer meenemen. Dus ik ga meenemen falafel. En ik heb zelfs kroketjes in de oven gedaan. Ik heb van die oven kroketjes laatst gekocht. Ik denk, ja, als het niet vol zit, dan kan ik gewoon even los een kroketje eten. Ik ben bij Nessim, jongens. Ik ben heel gelukkig. Lekker eten, hè? Zo, de fasolie is opgewarmd. Dit is ons tafeltje, jongens. Lekker fasolie rijst. Kijk, Nessim nog simit. Turkse pizza. Heerlijk. Ik heb zelfs kroketjes meer, jongens. Ik ga helemaal stuk. Heb je vandaag honger, Nes? Oh, meer echt vandaag? Echt? Ik heb ook nog niet gegeten, hè? Ik heb alleen maar koffie gedronken. Echt? Dus ik eet echt met jou eigenlijk, ja. Ik wil nog langs de Starbucks gaan om bananencake te halen vandaag. Maar die was gesloten. Nee, joh. Ja, anders had ik gewoon gehaald. Maar we hebben nog de aardbeien, hè? Oh ja, ik heb ook echt zin in. Oh, yes, fasolia. Oh, the best. The biggest. Lekker hoor, Nes. Nou, we gaan het proeven, jongens. Dit is nog van gisteren. Ik vind meestal fasolie van de vorige dag nog lekkerder. Echt, hè? Ik moest mijn pittige saus meenemen. Oh. Heerlijk. Lekker, hè? Oh mijn god. Jongens, 1 bordjes op. En een tweede. Ik weet dat wanneer zo'n stukje rijst niet goed in je... Drink even dan. Oh. Oh, dit hebben we goed gedaan. We gaan nu aardbeien eten. Jongens, tijd voor de aardbeidjes. Welke kies jij? Deze. Ze zien er niet meer uit, want ik heb er natuurlijk niet mee gereden. Was op de kop. Mag ik hem gewoon in 1 keer in mijn mond stoppen? Doe. Of moet ik hem bijten? Doe. Dan heb je een hele aardbeien verpest. En? Ja? Nou man. Echt goeie. Vind je ook niet dat ze echt zo mega groot zijn? Heb je die formaat wel gezien? Hoe groot is deze aardbei? Ik ben lekker weer thuis. Mijn oplader is bijna leeg. Dus ik kwam wel graag opladen. Aangezien ik vandaag aan het vloggen ben na zo'n lange tijd. Anders heb ik weer zo'n rare eindlijn en zo. Dus ik dacht, ik ga gewoon terug. Dan ga ik hem even opladen. Mijn pyjama aandoen. Theetje maken. Oké, het is inmiddels best wel laat. En ik heb mijn wimpers eraf gehaald. Het ging echt heel erg gemakkelijk. Alleen ik heb ze dus eraf gehaald omdat ik toch wel begon te merken dat het een beetje ging irriteren aan mijn ogen. Dus normaal gesproken met de lijm heb ik er gewoon gelijk last van na een uurtje of twee. Maar dat kon ik nog makkelijk zo'n 6 uur volhouden. Maar het begon wel echt te irriteren net. Oké, guys, ik ga chai tea maken. Een beetje gezondere alternatief met amandelmelk. Wat eigenlijk totaal niet hoort. Maar goed, ik wil geen melk drinken nu. En het wordt gezoet met sucrine. Oké, we starten met de amandelmelk. Die gaan we even opwarmen. Voegen we bij
kaneel. Hoeveel je wilt. Kaneel hoeft er trouwens niet per se in. Dat mag. Kardemom. Zo, de kardemom is gemalen en kan erin. Dan doen we 2 keer sucrine, want het hoort echt heel zoet te zijn. Want er gaat een zwarte thee bij. Ja, dat is echt heftig qua smaak. Kijk, het ziet er nu dus zo uit. Ik ben trouwens Nike Deviance aan het kijken zoals je het op de achtergrond. Ik ga er nu thee bij doen. Ik doe er 2 theezakjes bij. Dit is zwarte thee, ook met kardemom erin. Heerlijk. Kijk, het ziet er nu zo uit. Heb je een theeglas met een zeefje erboven. Die houden we even zo. En dan... Kijk, dan heb je dit. De perfecte chai tea for me.